Marcel is de afgelopen weken volop in training samen met zijn nieuwe danspartner. Ik ben Marcel van Bergen, 60 jaar jong, 56 jaar in de Kesselse gewoond, dus ik denk dat ze me daar wel kennen. In het dagelijks leven ben ik ondernemer en een van mijn hobby's is dansen met Cindy. Ik denk de allerlaatste noot van het eerste nummer. Volgens mij valt er dan wel iets van ons af. Dus ik denk dat ik daar wel naar vooruit kijk. Jij? Ja, ik kijk ook naar de hele show uit. Lijkt me leuk. Okay. Maar ook wel spannend natuurlijk. Goed. Kijken we allebei ergens naar uit? Ja. En uit Kessel zijn hier Marcel en Cindy met een Roomba op Lady Gaga. Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Wat fantastisch, Marcel. En Cindy, kom bij me staan. Oh, nou, ik ben helemaal sprakeloos. De romantiek spatte er vanaf. Hoe voelde het voor jullie? Nou, ik ben de afgelopen weken wel een aantal keren uit mijn comfortzone moeten komen, hoor. Dus, maar het lukte volgens mij. Ja, ik vond het er heel spannend uitzien. Ben je tevreden over het resultaat? Ja, absoluut. Ik heb hem echt wel heel moeilijk gemaakt. En ik ben heel erg trots op hem. Nou, ik vond het er super professioneel uitzien. René, wat vond jij ervan? Is dit een beetje jouw dans, zo? Die Roomba? Ook ja. Ja, ik heb heel wat dansjes die ik leuk vind. Roomba, een heel romantisch dans. Ik heb een vraag aan Marcel. Ben je nou verliefd? Nou, hoe kun je niet verliefd zijn op zo'n vrouw? Dus? Ja, heel mooi gedaan. Het is best wel moeilijk dans en zeker het chemie tussen de twee is heel belangrijk in een romantische dans, zoals de Roomba. En verder, ja, heupbeweging, ja, dat ga ik niet mee tellen, maar eigenlijk hoort dat meer heupbeweging, meer beweging, zwoele beweging. Maar voor de rest heel mooi gedaan en heel mooie muziek en alles, dus ik ben tevreden. Ja, daar mag voor geklapt worden. Dat is een heel mooi jurycommentaar. Maar volgens mij zijn we er allemaal stil van. Ja, Nick, je zit er naar mij te knipogen. Volgens mij wil je wat zeggen, of niet? Nou, als ik zo'n dame voor me had en dit allemaal presteerde voor mij, zou ik ook verslag zijn. Af en toe was ze even de maat kwijt, Marcel, maar je pakt je heel goed, moet ik zeggen. Ja.
En dit is een van de moeilijkste dansen die er is. Ja. En dans het maar eens vol, zo'n hele langzame maat. Maar je deed het heel goed. Techniek met die voorvoet doorstrekken, dat soort dingen allemaal. Nou ja, en die blik van haar naar jou toe. En ja, andersom natuurlijk ook. Ja, dit is echt rumba. Voor mij super. Ondanks de kleine foutjes, een super dans. Dit is toch wel commentaar om trots op te zijn. Ja, absoluut. Maar er mag ook wel wat ruimte zijn voor verbetering voor de volgende keer. Dus dat nemen we mee. Ja. Zullen we eens kijken of het ook wat doet met de punten? Ja, ik ben benieuwd, dus wacht af. Zijn jullie er klaar voor, jury? Wat een stilte. Jullie hebben iedereen stil gekregen hier. Ik weet niet wat ik meemaak. Nou, laat ze maar zien. Oh, ho, ho, ho. Wordt hier gewoon de eerste 9 uitgedeeld? Die is voor jullie. Ja, daar word ik ook stil van, dus dank je wel voor het vertrouwen. Ja. En dan gewoon even in totaal hier je eerste keer op die vloer en 33 punten meepakken. Ja. Nou, dat is een mooie avond vandaag, dus top. Dank je wel allemaal. Nou, applaus, meer dan verdiend. Ga lekker naar Sjoerd, naar de green room. Ja, 6 weken geleden toen ontmoetten wij elkaar met z'n drieën voor het kasteel in Kessel. Toen vertelde je, ja, ik heb wel eens wat gedanst. Maar was het dan nog in die 6 weken, die aanloop, nog extra moeilijk, nog veel oefenen naar dit moment toe? Ja, daar zit een kleine pauze van 30 jaar tussen, dus dan heb je even nodig om het weer op te starten. Nou, Cindy ging nog op vakantie, er waren 2 weken, ja, die moesten we even inhalen. Dus het was dringend op het laatst, ja. En dan toch zo'n hoge score. Komt dat door het talent van Marcel of dat jullie zoveel geoefend hebben, Cindy? Nou, hij was wel echt heel leergierig. Hij heeft zelf nog heel veel geoefend. Stuur me even filmpjes door, zei hij dan. Heeft hij thuis nog geoefend. Dus ja, hij heeft het gewoon supergoed gedaan. Want het is gewoon niet makkelijk inderdaad, rumba. Ga er maar aan staan, ja. Nou, wat superleuk om te horen. Gefeliciteerd met deze hoge score. En dan gaan we kijken of dat jullie uiteindelijk naar de finale zal brengen of niet. Marcel en Cindy voor Kessel.